Voor de 7e keer organiseerde Match zaterdag de vrijwilligersmarkt. Diverse organisaties lieten zich zien in de hoop de broodnodige vrijwilligers te vinden. Ja, Match is een organisatie die brengt mensen die vrijwilligerswerk willen doen en organisaties die vrijwilligers nodig hebben, brengt die bij elkaar. Dus dat kan iets zijn als een Oderpark of hier bijvoorbeeld het Kapstok. Als je vrijwilligerswerk wilt doen, kun je bij Match melden. En gaat Match je ook helpen om een goede plek te vinden. Wij organiseren het, maar het belang is voor alle organisaties eigenlijk in Venray. En vooral ook voor de inwoners om vooral duidelijk te gaan krijgen hoe belangrijk zijn vrijwilligers eigenlijk. Want het is gewoon zonder vrijwilligers is er geen samenleving, zijn er geen evenementen. Dus ja, zo willen we toch wel net wat meer die aandacht erop gaan vestigen. Ja, want er is gewoon echt een heel schrijnend tekort. En er zijn ook diverse organisaties die graag wilden komen, maar gewoon de bemanning niet hebben. Dus daar ook het gebrek aan vrijwilligers, waardoor ze ook niet hier konden komen. En moet je dan aan bepaalde eisen voldoen? Nee, in principe is iedereen welkom. En sommige organisaties hebben natuurlijk wel bepaalde eisen. Dus dan zit je bijvoorbeeld met een verklaring omtrent gedrag. Maar dat is echt per organisatie is dat verschillend. Maar in principe iedereen is welkom en iedereen kan eigenlijk wel iets doen. Wat maakt als ik bijvoorbeeld vrijwilliger zou willen zijn, wat maakt het dan zo interessant om te gaan doen? Weet je, omdat het fantastisch voelt. Ik ben zelfs dan voorzitter van het Oderpark. Het is dus gewoon ook vrijwilligerswerk. En het is zo fijn om iets terug te doen naar de samenleving. Dus dat is alvast hartstikke mooi. Een goed gevoel. Maar je leert er ook wat van. Ook als voorzitter van het Oderpark leer ik bijvoorbeeld veel van de kunstenaars waar we mee te maken hebben. En dat zul je ook hebben als je bij de Kapstok bent of bij verkeersveiligheid of zo. Op vele plekken, je vergroot je netwerk, je leert nieuwe mensen kennen en je leert wat. En je doet het voor de samenleving en dat voelt zo goed. En voor iedereen die nog zoekende is of wil weten wat er allemaal is, dan alsjeblieft ga naar matchvoorvrijwilligers.nl en kijk bij onze vacaturebank. Sowieso mensen, als je het nog niet doet, interesseer je voor vrijwilligerswerk. En als je wilt weten wat je allemaal in Venray kunt doen, dan is Match de plek waar je moet zijn. Waar je de informatie krijgt, een totale overzicht hebt van alle vrijwilligersorganisaties. En die adviseren je over op welke plek jij het beste matcht.